What's up guys, we are back with another video. The video we're gonna do today now is gonna be who's most likely to, no? Oh. Yes, this is Luan, Tiano, Good, this is you guys know me. Elix. Edith is gonna put the IG in this top of it up on top of our heads. And yeah, go listen to his music, it's in the channel. Support, yeah, and like, comment, subscribe, and yes. So ja, eerste. Let's jump straight into it. Yes. Start the video. Hier gaat eerste. Hoe is most likely? Eerste en is hoe is most likely to maak eerste kandidaat. Zoals who's most likely to ik ben bang voor wat komt. Oh shit. Oh ja. Ik dat doe eens team mooi. Team mooi bro. Ik geloof die man. Maar die Hij zeker is man. man. Ja, tweede hier is who is most likely to die first on a dumb way? Like yes, hij zegt ik doe het eerst en dan doe het dom. Zij moest nog weten dat gaat komen bro. Sorry. Zij moet nog Sorry Paddy. nog weten dat gaat komen. Varij, maar dat is een muziek bro. Hij weet dan. Oké, dit is who's most likely to get married first bro? Married. Get married first. Dan vast er iets aan mannen bro. Nee, ik ga het zoestien. Hij gaat het zoestien. Nee bro. Hij gaat het zoestien. Dan vast er iets aan mannen. Hier zo is bro. Hier zo is. Yes. Dat was. En dan nummer 4. Who is most likely to smoke drugs bro? Ja man. Nee. Hoi, hoe is het Ega? Het is zijn niet. Nee. Volle weet bro. Ja maar ik goed die man had hier naar drugs smoken. Kan ik wissen. Tenminste, niet smoken bij drugs man. Ja, dank. Ja, dat bro. Dat kan niet smoken. Who is most likely to turn gay bro? Come on man! Wat de jalla? Oh, is Vizit een pinkster op zijn nummer. Is nog maar Ik dit. heb pinkster. Oh, is Vizit. Zij doet ook een pinkster, ik weet waar Zoals, zijn. zoals. Ja, maar zijn likely, het dukker als mij, dat is niet. Maar, zeker dus ik. Oké, Who is most likely to become an alcoholic bro? Kom maar. Ik ga nou net niet doen, man. Ik ga met Nano. Hoe kom ik bro? Ik drink Van niet ons meer. witsen. Nee, ik drink niet meer. Jong, wat maak je We zaken? maken zo ik drink, bro. Zeg dan, joh. Waar drink ik? Zit dan. Met eentje Wat dan? Dan ga je dus in. Staan vast er is een man. Yes. Zoals. Dan ga je staan vast. Klaar is. Who is most likely to kill someone bro? Kill someone. Met volle confidence bro. Volle confidence. Volle. Hoe kom ik? Hoe kom ik? Hoe kun je zeggen ik? Van hoe kan ze jullie eken? Zij links maar wat is het? Oh, damn. Ik is te lief in mijn leven, ik wil niet erom toe gaan, nee, bij jou man. Nou, nou is het. Nou is het zo 2 jaar. Who is most likely bro to become homeless? Ja, nee. Online Ik het gewoon niet. Online drinken, man. Hij wil exposed. Tering ze man. Nee, ik zoek ik zo nou. Ik weet nou. Dat paard hebben goal wie zijn wat. Wat dan? Ik ben met kool bro. Ik weet. Ik is klasleer voor werk in school. En ik weet, als ik kom volgens ik me gaat werk in de gaan zetten, ik met veel miljoen gewoon kan. Ik ga het niet doen bro. Van why? Staan ze nou? Wauw. Who is most likely to be a prostitute? Zoals. Ik hoop in mijn antwoord, bro. Oh, je kent het, dat is de Nee, hoe is ik? Hoe ik? Desperate times, Owens. Desperate times. Desperate times. Ja, nee, maar je opinie tegen de kant belangrijk. Hij stuk is wat ze nog Sorry. niet kennen, wat ze nog niet krijgen. Dat is zoals. Inga. Who is most likely, no? To get the music from the tool. Ik stem. Waarom niet, zei je niet? Nee, like, oké, nou, ik hou een goed nou op mijn lichaam, met mijn kwijt en zo in man.
Maar mijn ding is, ik ga gauw op van iets nemen. Als ik te veel aan Nou- vast ga ik overgaan. Nou, ik is... Zo, ik zal iets permanent op mijn leggen. Een chicken ook, dat is een chicken. Ik is liever met... Hij is iemand dat, hier brommetje, hier, Ja. zeg maar basketbal te zetten en hier Dat is is lekker. wel- Ja, nee, dank je. Vlaag en hier curry's of zulke Ik goed dan. zijn man. Dat is Vleeg wel- en zo. Hij is gewoon man, zullen man. Ik is baie sensitief, so ek sal hardloop as hulle nog eers begin met die ding. Okay, who is most likely now to get married more than one time? Like, say trouw, as kayo dyan, trouw say, yeah, as kayo sulit. More than one time. Okay. Ik zal het ook niet jou zo. Ik ga het. Ik zal het ook niet. Ek gee dit verloor. Zeker niet wat we willen. Ah, ik wil ook, het kan ook. Ja, als iemand beheerd is, zie man. Als iemand hij zal kunnen zien man. Als iemand weer beheerd is, zo is het. Oké, nou, laatste question. Dan jij kan het 12 vragen staan. Dat is de laatste vraag. Who is most likely to make the most kids bro? Like, a musical companies. Ek voel dit sy. Oh, ali 80 Dat bro. is zo'n spannend bro. Dat is Oh, ali 80 bro. Dat kan Zo. je bommen Oh, bro. ali 80 bro. Oh, trouw dieper in bro. Wie is next? The one. Maar dat is maar niks aan. Dat moet ik ook gewoon. Who is most likely jullie is die to forget their friend's birthday? Ek sê myself en ek vergiet nog heeltyd wanneer is Nana en Loan se. Wat soos aan zelf? Wat dan? Zoals. Heel on. Ons vertrouwen niet onszelf niet. Ik zeker, maar oh, gaat aan. Who is most likely to believe in a star sign? Ek doen. Hij kak is niet zo fucking onrealistisch bro. Hij gelooft zich naar goed bro. Soort van Cancers bro. Who is most likely to be a billionaire? Ik zeker Luan. Ik geloof. Ik lijk je mannen geloven. Dat is. Who is most likely to never get married? Oh wait, wat gaat daar nou? Guys, nou, as you can see, die mannen, het is een moeizaam team met alle negatieve goed. Wat Well, is like, Hij zegt maar ik word niet van dat, ik ben van alles anders bro. Like, de haaks in elkaar klomp kan het, why? Nee, god. Nah, Who is bro. most likely to have the most screen time? Like op de phone. Wow! Oh, is wie van jou? Dat is lief van jou. Oh, is wie van jou bro. 24/7 op Telegram. Who is most likely to get drunk from pre-drinks? Is 7, nou klopt. Pre-dream. That's Dat is my af. Who is most likely to get thrown out of the club? Sy van ons ek voel dat ek kak kan van aan binnekant. Chicken man. Ah, Waarom is dat zijn nou? Ek sê Nana van as Nana gesyp is, dat is 'n probleem. So hy gaan sommer in Hoe sê jy ek? Hy gaan sommer net Van, ik weet nou, als die ook dronken gaat, no? Hij gaat eruit zullen uit zijn man. Maar als hij te dronken gaat, zien zij. Ja, dat is wie ik is. Zie je Nou, wat? ook sê sy ek. Ik zeg van, zeg ja, kom, hoe zijn het of zo? Nou zegt ze, nee, het smaakt niet drank of zo, is niet man. Ga laat ze op de dak staan en dan zeggen, nee, het is boding of zo, is niet man. Dat betekent ook kak. Nou zien ze en dan begint die bizarre. Wat dan? Who's most likely to own their own reality show? Een reality show. We zijn het een show, niet een show. Chicken. Ek. Van, zie je nou van drama man. Zie je zo. Hij zei maar wat zo hard maken over drama. Hoe kan En daar like, my bro? sê maar dus, zeg maar dus, nou, wij weten die zaken zien man. Zet die met bij je mama no way in die ma en alles uit. Ik ben nog 5 die bro. Pa bro. Als je dat heel kunt, Je ziet, hij zegt, zie maar dat ik ook dat. hij hoofdzaken goed, dat is. Wat dan? De Jerry Springer bro. Who's most likely to be an influencer?
Never. Ik wil eens uit zijn naam aanzetten. Hoe ik hoor. Ik daar ook al Ik voel ze is net Ik zal join op iets in zijn. Ja, ja, ik zal jou zo in zien, man. Ambos Maar is... ik zie, like, ik amper ik begon een cloud zien, man. Ik ga ik call it my business promotion, man. Maar dan wil influence ik niet allemaal gold, Ik voel, ze gaat ambos is een Kyle en TBW en iedereen. Oh. Who's most likely to watch the most Netflix? Sowieso. Whatever. Ik heb al te veel Netflix gekeken. Oh, wie niet Maar dat is gluten. Wat dan? Ik kan hem Netflix zien, maar... Als die man hem niet is, die man een pirate site. Ik wil niet wachten voor een next ding om te Wat met Pirate Sites? Yo, Netflix gaat, bro. Oké, ja, wachten voor Netflix. Nou, als ze denken, ik heb een pirate site, bro. Dan wachten we voor Netflix. Who's most likely to get killed first if we were in a horror movie? Sorry. Sorry? Hoe kan je Hoe kan ik? Hoe ik ga? Ik voel het, hij gaat eerst verrekken. Dat Ik weet het, het is een eieren van een clown wat zo met die zwart dingers is, nee. Oh. Eieren wat zo mensen vermoorden. Oh, de Scream. Yes. Ik voel het, een soort ding zijn die hier. Nee bro, ik zal hij jongens bro, zal hij ook idiot. Ja. Who's most likely? Wat was het? Ik heb nog 3 woorden. Who's most likely to be compared with a celebrity? Hou ik bezig niet meer niks. Hi. Wat? Ja, Michelle wel aan gooien. Ik heb mezelf een gooi. Of Confidence. confidence. Maar ik wil even comparen met iemand. Nee, niet iemand ooit. Gewoon. Misschien zal alles Luca like of zo. Oh, maar niet like Nee. voor ons overal is. Oh. Who's most likely to become a TikTok star? Nou, ik zeg, maar heb ik ook nog wel iets in, man. Als Wolfie boys, dat is Wolfie boys. Dat Dat kan Nicola zijn. Laatste Ian. Who's most likely to ask for advice but never take it? Ik ga laatste. Ik zou Michelle wel gooien, bro. Maar ik vat het nooit. Nee, dit is daar. Guys, maak sponsors nou? Ozo Golfies. Wat dan? Ozo Golfies. Ozo regelt. Sponsor voor ons. Ozo regeltjes, man. Oh, niet like dieren wat ik. Schat aan. Maar ja, guys, maak sponsors voor Golfies, man. Ozo Golfies. Ga niks dus. Support je kamer, dan gaat het misschien. Tel ik 1 dag. Gooi eten aan en dan krijg je een grill. Wat dan? Okay. Number 1. Who is most likely to break a world record? Volgens wat nou? Enige wereldrecord. Ik heb eigenlijk klaar doen op een game, bro. Maar nog believe in die man, bro. Who is most likely... Wait, waarom? Do you see, guys, no? When it comes to positive things, it's either Dutchman or Dutchman. Oh, When it comes to boy. negative, bro, ja, die man. Hij staat wat jezelf wel een negative boy. Ja, maar hij is ook mezelf kind zien, maar ook gewoon hij ooit. Who is most likely to shoplift? Wat zei hij nou weer? Hij is van het steal. Oh. Oh wow, je laat niet mee. Hoe kom maar nou echt? Wat dan? Ik Oh, vond dit het is zeggen. Oh. Oh, niet daarin met stelen, bro. We gaan eens... Of niet stelen met het doen, niet daarin like. Oh. Deze hij fok. Vat zak door de maas die Maar man. makkelijk, wel mijn camera zo. Who is most likely to have a threesome? Waar? Met wie? Is het vrouwmensen? Of is het met mannen bij? Makisaki. Hoe bedoel je Makisaki? Makisaki. Zet een scenario in. Oké, Ah, als je een scenario. kan ik eens een arrow skip? Uh, Oké, zeg maar, de ooit is een man. Dan kom je zo, dan kom je zo emotie. Maar nou is emotie van jou, wat zij is bisexual zijn man. En zit het zo met wat wil joinen? Hij joinen was begonnen. Hij joinen was. Zas, man. Wait. Hij joinen was begonnen. Joinen was habo. Zij met zeggen bro. Met zeggen. Los tegen. Dat is. 2v2 bro. Maar net recht kunnen dat ooit. Wat dan? Nee, niet die Nwata zien man. who is most likely to sleep with their ex?
Kijk nou. Sorry. Nou, ik moet die ja zetten. Maar hoe kom ik? Chicken. Ik voel net, ze is zo'n mens. Dat is... Wat is dat doen? Ja, maar ik... is nog... Wil je X versus X bro? Nee. Zie maar. Nou kan het zeker. Want zij praat nog allemaal in zet. Ja, best. Ik kan eigenlijk eens praten. Ai. Ja, nee. Het is een beetje boos, is fijn. Who is most likely to have sex outside? Outside. Saai. Outside. En in natuur. En in natuur. Sorry man bro. Nee. Ik wil het iets literary hoor. Ja, ik wil het iets literary hoor. Like, Yo. koud te bro. Ik wil met koud dus in. Dat is dat mas. Wat dan? Geen bro. Dat is sneeuw buiten man. Winter, nee. Who is most likely to get caught having sex in public? Bro, is die klaar nou wanneer natuur of wat? We gaan maar weer even wachten. En zij gaan gevangen raken. Hoe kom ik hè? Hoe kom ik chicken? Ik voel net. Kan je? Maar ding is nou. Innere plek bro. Nee bro. Innere plek. Het zei. Even kiezen aan een sport wat comfortable is. Focus. Zeg maar, ik kan me zien. Zeg maar, ik kan me zien net en een elevator. Zeg maar. En hij kan ze me vanaf. Vanaf. Zeg maar. Of ooit in public beter hoe is bro. Hij kan ze go. Als het zo. Wacht, chicken, hoe kun je ik gezegd? Zij lijkt mij net zoals een persoon Wauw. wat gevangen zal worden in de badkamer. Of sinds hij zo'n crisisstoos als. Ja. Ik heb crisis door. Ah, hoe kom Een knabbenkel jij. je? Ik heb van met een knabbenkel. Een crazy store bro. Ik lees bro. Ik lees. Who is most likely to marry for money? Oh wow. Hoe kan ik? Hij zei. Nee, ik zie hem. Ik zal mijn eigen Ik geld zal ook maken. uit de niks bro. Kaya kita di mana utan ni bro. Wat dan? Van net kop aan de Hey, kant. dat is toen niet toen maar laat heeft zoveel heet en bank. Ik is daar bro. Kijk, wat. Te achter vallen. Nou, wat is dit chicken gezegd? Hij zal het doen. Hij zal het doen. Wat doen? Ik Ik, vind chicken gaat super liefde man. Nee. Nee man. Stel ik je kijk Bollywood liefde. Ik ben de laatste Who van die is face. most likely to spend hours in a YouTube conspiracy hole? Verdedig eens een hagel. Zo zei je nou nee. Iemand zei maar die wereld heeft al 5 jaar geleden geëindigd nee. Dat zijn op een YouTube video nee. Die wereld heeft 5 jaar geleden op in 20 Oh, en dan kijk Jamba zo. Vanuit dit af. Yes. Ik gooi me... Oh nee. Ik gooi mezelf ook aan. Zijn het zo man bro? Dat is de... Like I think wat ik recently YouTube gekeken nou en like over wat zo. Who's most likely to forget the name of the person they hooked up with? Ik voel... Niet zo graag wil ik die mensen namen aan. Nou, gaat die gewoon namen wel ja. Dat is... Als dan niet zo... Aan een plek... Zeg maar, like always meet naar elkaar no. In later niet daarop. Het komt net zo. Wat dan? Jij gaat je naam vergeten. Je gaat je naam vergeten. Dat is heel moeilijk nog gedurende. Wat dan? Hij had misschien het onthouden, ja, ik het al wel, maar hij had die naam. Vooral ik het doen is gaat goed met naam. Wat dat was? Hij nog hij moslimnaam. Yo, hij Ali wat? Hij Fika, hij Kika, hij fuck man. Wow. Dat kan je bedoelen Kika. Who's most likely to die in just a random way? Die mensen zijn redelijk dood op je randomste manier. Like, ja, ik doe het op een random manier. During steeds dat die man haten valt. Zo'n klosknip hier. Of like die man zo bing bro. Ja,
Eu vou believe in your father. Ito, dai. Lahat yung sabi sa iba, ito ko listo mo sila. Sige, skip pa lang sa naro van my hukom sa iba my. Oh. Ha? Skip pa sa naro ko Nee man, ek voel net so, jy sal 'n fokke hartaanval kry terwyl jy kan. Oh, die mensen dat random die bij je boeken afvallen. Ik denk, ik zal hij zeker goed ook maar eens random staan voor Oh, like. Ik zal zeker Zeg maar, ik kan nou een boxje om iets in zitten, hij staat in de kant. Wat dan? Oh, met de BMX of zo. En zij draait goed in de Next. Bijvoorbeeld. Who is most likely to fail this year? Moet hem maar recht op de taas. Oh, like. Moet die vraag beantwoorden. Kijk, ik is... Ik bedoel... Oh wow. Als we dit om de is op een hoog staan had en ik weggegaan zijn. Nou kom ik weer terug. En dan hebben we weer inval op die curriculum van die school zo. Nee, dat is niet meer. Ik voel je goed door, ja. Ja, ik weet ik sla nou, man. Ja, maar ik wil graag 10 man, die gaan het maken. We zijn met konden. Ik moet mijn trucjes het net chicken. Ik zeg maar het. Dat weet we entertainment purpose. Wat dan? Next negativity guys. Dat is... Maar mij was dat ook niet, weet ik het ook niet. Kun je eens praten over? Next. Who is most likely to hook up with a random stranger in public? Net omdat je public nog eens weet. Okay. Woe! Dat is... Gaat los, kom maar man. Kijk je, het kan een public Als het een private. keer is het, nee, als ik mijn naam aan een goeie maak. Kan je, hij is een public. Nee, ze hebben iemand zo, is of zo zijn man. En dan one public. Hij gaat los met zijn, is een cinema. Ja, maar zijn buiten weer ook jump is cinema. Wat? Als je mijn kamer is vol, achter een boos. Hoi! Was daar, boer aan de kamer iemand voor iets knabboekie boer. Onder een kaasboom. Nee, broer. Private, Ik kom aan private. public. Maak je zaken. Met een regelwies. Ik kom aan private man. Nee, ik kom met een regelwies. Ik kom aan best, ik wil jou... Who is most likely to take a nap in the middle of a party? Ik ga daar op de kamer, broer. Nee, wacht, ik voel... Kijk. Tell us why. Oh. Van... Look op je Luan list. hy is 'n partymens, hy is ook 'n partymens en ek voel net jy sal letterlik net wil gaan Kijk op slaap. alle kijk wat ons maar raad. Was ik oost die meeste active Wat sin dan? Ik had die man ook. Maar sê het is in 'n plek soos ouer en ons is by Expo Club of something. En het is nie myne so. Miskien sal ek gaan slaap van ek is boring sien man. Maar sê Nee. as my eie besigheid of so, dan gaan ek Nee, joh. As ek active sien. Ooit, kan je ooit... slaap, ek sal nie. Ooit kan ook bij een random keer aankomen, no? Ek gaan Like, zeg maar, ooit komt samen aan, no? Ooit komt een random keer aan. Ik vat dat je hoor, bro. Maar Ik maak het ek gaan lekker, active bly boy. Oh, het kan maar hoeveel is. Je gaat het lekker maken met jij. Is het dan niet? Next. Zo, kom maar, hij mindset. Who is most likely to move to Mars the first chance they get? Dit is chicken. Dit is chicken. Chicken. Hij leest me wat aliens willen niet doen. Huh? Oh god. Wat zit er? Sy lees nie wel dit alien sal wees nie. Nee, fijn, bro. Ek sê myself aan so man net, as Elon Musk my kans gee, ek sal maats. And then last question, who is most likely to become a doomsday prepper? Hoi, ek eindig die weer. Wat dan, bro? Dit wat ik van. Wat dan? Maar eerst keer ik bij VM zien, man. Wat dan? Ooit, maar ze zijn Nee, ek sit wel amper so onder en iewers wat op een bank of zo. Oh. Ooit hebben naar alle planeten, zien, man. Ah, weet ek, nee, alles veilig, dan vat ek lang oor en dan Wat gaan dan? ek miskien weer terug. Is die hele vullen, bro. Voor een strijd alles weet je free, ja, niet, kan net maats oral. Wat dan? So ja, was dit aan die einde van die video gekom. En dan ons auto staat aan. Ik zeg je wel, de andere is goed. Ek sien minder editing by my. Yes.
Anyways, yeah, guys, so we've come to the end of another YouTube video. And yeah, tell us where we can. My folk die kak man, 7 oors, maar ons kan wel beter in die video's. 7 oors, wat we verkeerd doen, wat we gaan doen het. En ja, we gaan met de fokken boven. Oh, we're gonna pop our IG. IG's here. Yes. Our IG's. Onze IG komt nog aan. Dat is ID's, ja. IG's. ID. Dat is ID's, niet Nice. IG's. Like, comment, subscribe. Make sure to support my music. Yes, yes. More videos coming soon. And yes. Yes. Say, Timo. En deze die moet voor ons sponsoren. Yes. Deze. Want I want to cheap sponsors, man. Ooit met Cuban dings met Timo. Sponsors, man. At least a sponsor. Wat dan? Iedereen. Hij kan voor sponsors in zijn. Ah, Het was wel nee, los oké. Colview of zo in zijn. Was promote van als in zijn. Maar ja, dank u wel. Kijk. Dank je. En Bye. zoals. Walk in the room like I'm Vincent Kennedy.